loop elke dag en dan nu ben ik derde maand bezig met 30 kilometer per dag lopen. Waar loopt u naartoe? Nou, eerste route is vaste route, Franeker, Harlingen weer terug. En de tweede route, daar heb ik nou wel een beetje uitgebreid. Wou ik naar andere plekjes, naar andere mensen ook, richting Dronrijp. Dus dat is de tweede route. Dus eerste van 18 kilometer en tweede van 12. Nou en dan... Maar zo'n 30 kilometer op een dag? 30 kilometer op een dag, ja. Vroeger had ik ook gewoond, net als andere mensen. En ik moet zeggen, heel veel. Van alles. Dus warm eten, dus soms dubbele porties, koekjes en snoepgoed. Fruit, groenten, dus dat had ik heleboel. Maar ik had zoveel conditie niet zoals ik nu heb. En nu heb ik veel meer krachten. Dus het geeft u energie? Ja, absoluut. Wat maak je nu, Hanna? Ik maak nu voedsel voor mijzelf. Dus, en ook een beetje voor een knaagdiertje voor Ratje. Ze gaat de gemalen graan met wit suiker in een kommetje. En nu gaat de opvolgmelk, dus op basis van soja, in glas. En die ga ik straks nou met water verdunnen. En op zo weinig eten en water kan je leven? Ja, je kan dan maar zo goed leven. Ik ben sterker dan ooit. En dat merk ik ook tijdens lopen. U valt wel op als u loopt. Ja, dat weet ik. Maar die stoffen die ik draag hebben ook functie. Omdat deze stof is statisch. En alles wat statisch is, trekt microdeeltjes die geladen zijn op. En die neem ik makkelijk op. Dus eigenlijk het zilveren gewaad wat u aan heeft, trekt ook energie aan. Geeft u ook energie? Precies. U bent Poolse van origine. Hoe bent u hier zo in Friesland terechtgekomen? Ja, dat is op zich een grap van mijn oudste zus. Dat daar in Polen zijn vrouwen die dan maar met 20 of 21 jaar zijn ze al lang getrouwd met kindertjes en zo. Maar ik was laatbloeier, dus ik was niet aan toe. Maar op plaats was ik bijna 30 jaar en toen heeft oudste zus op advertentie in de krant gereageerd, in de Poolse krant. En via bemiddelingsbureau kwam ik naar Friesland, dus dat was mijn eerste man uit Hitsum. Uit Hitsum? Ja, nou met de veehouder was ik getrouwd. Maar huwelijk duurde helaas niet zo lang. Dus, dus u bent voor de liefde hier gekomen? Ja, dat was letterlijk liefde op eerste gezicht. Een eerste man in mijn leven. It's alright, it's alright, it's alright. She moves in mysterious ways. It's alright, it's alright, it's alright. She moves in mysterious ways. Waar geniet je van? Van alle dingen, kleinste dingetjes die mij niet ontgaan. Van grasplitjes, beestjes die kruipen, van blaadjes die bewegen, van dieren, van vogels, van wolken, van zon, van wind. En daar geniet je echt van? Daar geniet ik echt van. Ja, absoluut. En als het nou noodweer is?
Als er noodweer is, dan ben ik ook niet te stoppen. Dus ga ik gewoon naar een beetje warmer aankleden. En dan ga ik ook doorlopen. Enige minpunt, daar zijn natte schoenen, die drogen niet zo snel.